Zo, goeiedag iedereen aan de grens. Dus ja, ik verplaats me al gedurende 2 jaar met deze Volfiets, bijkomstig. Er zijn ook veel vragen erover, overal waar ik nu ga, stelden mensen vragen van waar komt die fiets, is dat nuttig? Dus ja, ik heb die gekocht in Decathlon. Er is dus ook een filmpje van 2023 januari online. Dus het is bijzonder goed. Je kan die fiets meenemen natuurlijk op de lijnbus, op de trein. En heel belangrijk, hier aan het grenspunt, waar dat we geen openbaar vervoer hebben. Dus ja, om Hulst binnen te komen, hier heb je geen openbaar vervoer. Er staan er ook geen deelfietsen. Gebruik deze fiets naar Hulststad en tot je eindbestemming, tot bijvoorbeeld Vogelwaard of Kloosterzande. Dus bijzonder handig. Kom je dan Vlaanderen binnen, heb je direct de fietssnelweg F411, maar ook het hoppingpunt van de lijn, dus ook mogelijk via reservatie. 30 minuten vooraf te reizen tot Hulst busstation en eventueel die fiets mee te nemen. Zo even verder dus hier de F411, Hulst Sint-Niklaas, dus ook opnieuw kom je vanuit een dorp buiten Hulst. Je kan dus met die fiets tot Hulst busstation, vervolgens via Hopping eventueel tot dit punt, fiets je verder of je fiets rechtstreeks met de Volfiets naar hier. Ik zeg, deze route is bijzonder goed. En je bent vertrokken. Zo nog even de kilometers. Dus Sint-Niklaas 11 kilometer. Dan kan je ook naar Antwerpen fietsen via de F41. En natuurlijk voor Antwerpen is een Volfiets wel misschien iets te zwaar, niet zo comfortabel. Maar bijvoorbeeld om naar Sint-Niklaas te fietsen of combinatie met dan met de bus en de trein is perfect mogelijk. Ja, dan de andere kant hier voor Hulst 4,1 kilometer. Dus via het klinkspoor, maar nog altijd het pad daar, het bospad, is niet toegankelijk voor zonsopgang, niet naar zonsondergang. En er is ook geen fietspad zoals dit hier. Dus hier de verbindingsroute natuurlijk, wie dat iedere dag met de Connexo moet reizen, van een dorp naar Hulst, kan in 6 maanden besparing zo'n fiets kopen, je hebt je geld terug. Nu hier ook even deze deelfietsen, dus er is geen dropzone in de provincie Zeeland. Ja, dat is ook nog altijd de reden dat je die fiets feitelijk enkel kan gebruiken om op bezoek te gaan in de provincie. Je moet hem terug afzetten hier aan de dropzone of eventueel natuurlijk ook voor Antwerpen. En dan opnieuw ook die formules van deze fietsen. Als je regelmatig reist, is ook mogelijk een formule te nemen van 10 trips van 30 minuten tot 30 minuten voor €2 per reis. Ook €10 voor 24 uur.